En weer een jeugdvereniging Hazio. Een joegen op verzand, hazen, ooien en drie. Later op na gingen we het veld in. Aan het schemeren lopen wij in sloots af. En de dag joegen wij ergens waar ik niet recht kwam. Ik was drieven. Naast mij vloog een ooien uit een ruim. De beste schutter schuld. Met één smooi van een lopen. Bij één zat niet na. Er waren een soort school. Ik kreeg een stuk roggebrood met een rood spek. De jagers rookten. Mevrouw vulde rokers. In een stuurreed waren hazen met een achterpoten aan een windboom. Voor ze strukt hongen ze met een kap omdel. Een schutkleur vacht geef bloed aan stoet. Een luwtekracht op het beton. Ja, geweldig, ja, het programma over de deur. Ik wil maar even een zaken vreugde, want ik neem het allemaal ook even zelf. Vanavond worden hier de Poetic Potatoes project. Mij viel het eer terug als een van de eerste. Dat is het project dat wij zaken dus van beeld van Friesland om Malta sturen waren en weer Rome. Dat is die maar zien al. En de locaties van heel veel CPD. Het loopt al heel lang, het project loopt al vanaf 2004. Dus dat is waar mij veel eer dat is een van de eerste bij geweest. En het idee wat op eerder zag voorkomen is dat hij mee in ons. Vandaag is een zon bevroren. Onder teerwolken smelten auto's in de grieze snelweg. Het maanlicht is scherp aan de ogen. Laat het appels regenen, zo het vals af. En schuw door het bijgeloof van oude lieden. Wij komen de knal na 100 jaar. De kooptijd van de appels laat iets en niet van de Inca's. Ben ik verhuisd door een gebrek aan bevlieging, aan gare appels, patat en liefde. Vooral liefde voor patat bepalen de economie. Maar hoe wordt onkruid geld? Ik ben staat waar platteland, koolstof en de eerpelschillersbak van het tijd. De winst van de dag, een buurvrouw en nachtjapon. Stuur, wolkjes, zand, over een polderland, levensdeur van regen